Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De regering van Curaçao heeft gisteravond besloten om nogmaals te proberen om een lening van 200 miljoen gulden af te sluiten bij de Nederlandse regering. Het gaat om geld voor het Hospital Nobo Otrabanda. Een eerder genomen besluit over het zogenaamde hoofdlijnenakkoord wordt daarmee ingetrokken. Dat betekent dat de lening van 200 miljoen gulden, zoals die door lokale bank is voorgelegd aan de regering, is komen te vervallen. De regering garandeerde gisteravond dat hoe dan ook het ziekenhuis nog dit jaar haar deuren zal openen. Gezondheid staat voor ons op de eerste plaats, aldus minister-president Eugène Ruggenaat. Interpol heeft gisteren een Curaçaose man met de achternaam Da Silva dos Santos aangehouden. Hij veroorzaakte in 2013 een dodelijk verkeersongeluk door tegen 3 hardlopers te rijden met zijn auto. In hoger beroep werd hij tot 3 maanden gevangenisstraf veroordeeld, maar hij was toen al het land uit. Nu heeft Interpol hem opgepakt zodat hij die 3 maanden nog kan uitzitten. Volgens zijn advocaat is hij juist Curaçao uitgegaan omdat het voor hem onmogelijk was hier nog te wonen. Hij was niet op de vlucht, aldus advocaat Blonk. De vakbonden, verenigd in Solidaridad Sindical, zullen vanavond om 7 uur vergaderen in het gebouw van PWFC. Dat heeft woordvoerder van Solidaridad Sindical Francis Serier gezegd. Andere vakbonden, sociale groeperingen, gepensioneerden, iedereen die wil is welkom om samen met Solidaridad Sindical een vakbondspunt te maken. Sociale groeperingen, gepensioneerden, andere vakbonden, iedereen is welkom om met Solidaridad Sindical een vakbondstandpunt te bepalen, aldus Serier. Hij neemt het de regering nog steeds kwalijk dat de vakbonden volledig buitengesloten zijn bij het opstellen van het zogenaamde groeistrategie. Ook vindt hij dat er te veel maatregelen tegen de burger worden genomen. Het marineschip de Zijne Majesteit Groningen, dat is het stationsschip van de Koninklijke Marine, heeft in de avond van 30 juli een drugsvangst gedaan. Tijdens een patrouille van het kustwachtvliegtuig Dash ten noorden van de ABC-eilanden werd een Go-Fast gespot. Door de helikopter van de Groningen is het vaartuig tot stoppen gebracht en is ongeveer 470 kilo cocaïne onderschept. Dat heeft de marine bekendgemaakt. De drugs en de opvarenden van de Go-Fast zijn aan boord genomen van de Groningen en later overgedragen aan de kustwachtautoriteiten. De stichting SMOK, de Stichting Humanitaire Zorg Curaçao en 22 bewoners hebben hun zaak tegen de ISA-raffinaderij opnieuw verloren. In 2018 zijn zij tegen een uitspraak van het gerecht in hoger beroep gegaan. Ze willen dat de raffinaderij aansprakelijk wordt gesteld voor de vervuiling die naar hun zeggen boven de toegestane norm is. De eis was dat 75 miljoen gulden wordt uitbetaald aan de getroffen bewoners van een gebied rond de raffinaderij en de 2 stichtingen. De raffinaderij heeft aangegeven dat er niks is overtreden en dat men zich aan de norm houdt. De rechter heeft nu besloten de zaak te verwerpen en heeft de stichtingen veroordeeld tot het betalen van de proceskosten van de zaak in eerste aanleg, het proces in hoger beroep en de door de tegenpartij gemaakte kosten. Elk jaar zijn er emotionele taferelen te zien op luchthaven Hato als studenten naar Nederland gaan. Gisteren namen ouders, familie en vrienden afscheid van bijna 200 Curaçaose studenten die naar Nederland vertrokken om daar te gaan studeren. Het ging gisteren om studenten die met begeleiding en financiering van de Stichting Studiefinanciering Curaçao naar Nederland gaan. Op de beelden is te zien dat het er soms emotioneel aan toe ging. Het was een mooi gevecht, het was een zwaar gevecht, maar uiteindelijk gingen de Curaçaose Pichingolo er met de winst vandoor. 5-0 tegen het USA Travel Team. We hebben het over softbal en Pichingolo heeft weer laten zien op een hoog niveau te staan. Het USA Travel Team gaat om een team van Amerikaanse speelsters die rond de wereld reizen om wedstrijden te spelen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.